kan jij ook zo van de zon genieten. Maar voor hoe lang nog? Wist je dat de zon elke seconde miljoenen tonnen aan massa verliest? Oh, dat klinkt niet goed, toch? Wat is er aan de hand? Moeten we ons zorgen maken? Kunnen we het tegenhouden? En wat gebeurt er eigenlijk? Tijd voor wat antwoorden. In de kernen van de zon vindt een indrukwekkend proces plaats. Kernfusie. Tijdens dit proces worden waterstofatomen onder zeer hoge druk en temperatuur samengeperst tot helium, waarbij massa overblijft. Dankzij Einsteins bekende formule E=mc², weten we dat deze massa wordt omgezet in energie. En in het geval van de zon is de energie die vrijkomt enorm. En dat is niet alles. Er zijn vaak ook explosieve uitbarstingen, zoals zonnevlammen of CMEs. En die slingeren nog meer massa de ruimte in. Rustig maar. Het valt allemaal mee. De zon is gigantisch groot, met een massa van 1,989 × 10³ kg. Het is bijna niet voor te stellen. Zelfs als de zon elke seconde 5,7 miljoen ton aan massa verliest, is het een fractie. Een kleine druppel in de enorme kosmische oceaan. Laten we die rekensom maar eens gaan maken. Mzon is 1,98 maal dit. Ja. Dat is dus 11 miljoen jaar. De zon heeft nog genoeg massa om miljarden jaren door te gaan met stralen. Gelukkig. Dat is nog een hele tijd. We kunnen gerust zijn. Ik ga me even insmeren en van de zon genieten.